Misschien niet zo bekend, maar 70% van de Nederlandse zachtfruitsector zit hier in Noord-Limburg. Frambozen, blauwe bessen, aardbeien en ook deze mirabellen. Steeds meer telers maken van hun fruit een toeristische attractie. Je kunt de blauwe bessenroute fietsen, je kunt met je kinderen naar Aardbeienland, daar gaan we straks nog even kijken. Of je gaat naar de Mirabellenplukdag. Goed? Heerlijk. Jam en natuurlijk drank. En als je dat openmaakt, ruikt er heerlijk. En het is ook nog, het ziet er prachtig uit. We hebben vorig jaar een Mirabellenplukdag gehouden omdat door corona de afzet wegviel. Dus toen zou het anders blijven hangen. Maar dat was zo'n succes dat mensen in juni al belden van kunnen we weer komen plukken. De jam is op, was zo leuk, gaan jullie weer doen? Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. Aardbeienland is een themapark wat gaat over de aardbei. Beleving, speeltoestellen. Ook kunnen ze de aardbei proeven. Eigenlijk ervaar je de aardbei in de breedste zin van het woord. Strawberry Fields. Nothing is real. Aardbeienland gaat nu nog alleen over de aardbei, maar dat moet breder getrokken worden. Ja, hiernaast hebben we ook een onderzoekscentrum staan genaamd Delphi, waar allemaal onderzoek van het zachte fruit plaatsvindt. Dus dit gebied, hier bij afslag 10, gaan we de hotspot maken van het zachte fruit. Zodat we ook Limburgers op een plek hebben waar we trots kunnen zijn op het zachte fruit. Hier wordt ook toerisme, recreatie ook een beetje een onderdeel van jullie omzet. Zeg. Ja, want je ziet dat echt, bijvoorbeeld hier is een camping heel dicht in de buurt. Mensen die komen aan op de camping die vragen wat is er te doen dit weekend. En als je dan zo'n plukdag hebt of iets anders, ja, dit is voor alle leeftijden, iedereen vindt dat leuk. Je kunt met de hele familie naartoe, je gaat wat drinken. Het is heel simpel, maar het is heel relaxed en het voelt echt als vakantie. Lekker zoet, zacht. Weinig vlijzig, het is eigenlijk een heel zachte structuur. Heel lekker. €50, precies.